Welkom beste kijkers, wij zijn vandaag bij Den Dullard, want de creatieve vorming bestaat 50 jaar. We staan hier al te kijken van iemand die een mooi kunstwerk aan het maken is ter viering van die 50-jarig jubileum. En we gaan jullie meenemen met al het moois wat er vandaag te zien is. Nou, in ieder geval een proficiat aan iedereen die heeft bijgedragen aan 50 jaar creatieve vorming. Aan iedereen die de halve eeuw betrokken was. En ja, wat ik heb het al gezegd, aan alle docenten, ook cursisten en natuurlijk alle bestuursleden. Proficiat met het jubileum en op naar een nog zonnigere toekomst. Dank u wel. We staan hier op de creatieve vormgeving en ik sta hier met Paul van der Moorteren. En nu ben ik ook heel benieuwd, Paul, wat is uw rol bij de creatieve vormgeving? Het is creatieve vorming en mijn rol is penningmeester. Ik regel de financiële zaken, ook al 25 jaar. En ook wat algemene dingen en ondersteuning voor de programmering en dergelijke. Jullie bestaan nu 50 jaar. Hoe is het zo allemaal ooit begonnen? Ja, 50 jaar geleden hebben de gemeentes in Zeeland gedacht van... ja, er moet iets komen op het gebied van cultuur en kunst. En toen zijn ze gaan samenwerken. Dat is allemaal heel miniem geweest. Maar dan zijn ze toch gaan zoeken naar wegen hoe je een beetje kunst en cultuur aan de mensen kan aanbieden, zodat ze daar op dat gebied zich kunnen ontwikkelen. Beste kijkers, ik sta hier met Sylvia van Kampen. Ik ben docent bij de creatieve vorming en ik geef op maandagavond cursus aquarelleren en pastelkrijt. U ziet hier een aantal werken van mijn cursisten die dus hartstikke leuke en mooie dingen maken. Elke maandag heb ik een groepje van 11 mensen die in de Dullard komen schilderen. En hoe ziet zo'n les er dan eigenlijk uit? Ik leg een aantal voorbeelden klaar. Ik heb een groep beginners en een groep gevorderden. En de beginners die geef ik in het begin wel echt opdrachten van speciale technieken aanleren. De gevorderden die kiezen op een gegeven moment zelf wat ze graag doen. Ja, dan geef ik daar uitleg bij of ik doe het voor ze. We hebben ook met bladgoud gewerkt. Dat was ook een unieke ervaring, zeg maar, want dat lag op een gegeven moment overal. Maar dat geeft wel hele mooie effecten, vooral zoals u ziet hierbij. Ja, die reiger die daar in het hoekje hangt en aan de achterkant bij die oorbel en zo. Super, dank u wel. Het ziet er echt prachtig uit. En iedereen kan dit ook gelijk beginnen, zeg maar. Of is het ook dat je wel een beetje talent moet hebben om ermee aan de slag te kunnen gaan? Ja, je moet wel een beetje talent hebben, maar iedereen, door veel te oefenen, kan iedereen wel leren tekenen. Tekenen is natuurlijk de basis. En van daaruit kun je verder gaan met aquarelleren of met pastelkrijt. Dank u wel, dan wens ik u in ieder geval nog heel veel plezier op deze mooie jubileumeditie. Ja, dankjewel. En dan ben ik ook benieuwd, wat bieden jullie dan allemaal aan de mensen? We doen heel veel verschillende dingen. De basis zegt kinderatelier, toneel, tekenen en schilderen, keramiek. Maar er zijn zaken bijgekomen net als filosofie, houtsnijwerk. Dus het is heel divers. Wat maakt deze dag dan zo extra bijzonder? Extra bijzonder maakt het bijvoorbeeld ook dat José Herbout, die heel veel betrokken is bij de opbouw van de creatieve vorming. Zij heeft het eigenlijk gemaakt zoals het is nu. Dat hij dit jaar ook 80 jaar geworden is en dat hij hier aanwezig is, maakt het heel mooi. Dat is inderdaad heel bijzonder om te horen. En nu ben ik ook benieuwd, wat hopen jullie de komende 50 jaar allemaal te doen? De komende 50 jaar denk ik dat gewoon hetzelfde aanbod wel blijft. En
het gaat er met name om dat mensen kennis kunnen maken met wat er allemaal op het gebied is. Dus we zijn geen hogeschool, we leveren geen hoge kunstenaars op, maar we leggen wel de basis, zodat ze daarmee verder kunnen gaan. Zou u zichzelf even kort kunnen voorstellen aan onze kijkers en wat uw rol nu is bij de creatieve vorming in Hulst? Hallo, ik ben Christina van Prooijen. Ik ben docent bij creatieve vorming. Ik geef meerdere lessen. Kindergroepen tekenen, schilderen. Kindergroep ruimtelijk werk, dat zie je achter mij te zien. Ik heb nog 2 volwassen groepen, open atelier, dat is op woensdagavond en op vrijdagmiddag. En dan kunnen mensen eigenlijk van alles komen doen. Dus ieder werkt individueel. Ik begeleid met de ideeën. We mogen gebruik maken van onze materialen. En de kindergroepen, van hoe oud kunnen kinderen eigenlijk lid worden, deelnemen aan de activiteiten? Ja, officieel is het vanaf 6 jaar. Maar soms zijn er wel kinderen al iets eerder aan toe. En als ze echt gewoon serieus lekker aan de slag willen, dan mogen ze ook al met 5 bij ons komen werken. En ook super dat u de mensen daar ook bij helpt, zeg maar, om eigenlijk boven zichzelf uit te stijgen. Je probeert ze toch te stimuleren met ideeën of technieken. Of als ze een beetje vastlopen van we proberen het dus zo of kijken het dus zo. En soms gaat het ook verder dan het mooie plaatje. Er zit ook altijd wel een leuke gedachtegang achter een werk. Wat je meestal niet ziet. Maar voor de mensen is dat soms ook wel, dat klinkt heel zwaar, maar helend. Je kan natuurlijk ook meditatief een beetje dingen van je afschilderen of tekenen. En daar worden mensen gewoon blij van en rustig. Dus, Dank u wel. Ik wens u in ieder geval nog heel veel plezier op deze mooie jubileumeditie. En op naar de volgende 50 jaar. Nou super, dankjewel. En fijne dag verder jullie ook. Mooi, en nu ben ik ook benieuwd. U vertelde, u zit er zelf al 25 jaar bij. Wat is in het 25 jaar tijd een van de mooiste momenten die u hier heeft meegemaakt? Nou, dat is eigenlijk wel dit moment. Dus echt, wat we hier neergezet hebben, is fantastisch om te zien. En als je ziet wat mensen gewoon maken met hele simpele dingen, is gewoon prachtig om te zien. En jullie zijn een organisatie, een stichting. Nu ben ik benieuwd, moeten leden ook een bepaald lidmaatschap betalen of leven jullie bijvoorbeeld van subsidie? Beiden. We krijgen subsidie van de gemeente Hulst. We hebben ook een hele goede samenwerking met de gemeente Hulst. Dat loopt heel goed. We zijn heel blij met een Dullard zoals die op dit moment ingericht is en de mensen die er werken. En we vragen daarnaast cursusgeld aan alle cursisten. En dat is in balans, want in feite maken wij geen winst, maar kunnen wij zo goedkoop mogelijk onze cursussen aanbieden met die 2 dingen te combineren, subsidie en cursusgeld. En als onze kijkers deze aflevering zien en ze denken, god, dat lijkt me nu zo leuk, ik wil hiervan lid worden, ik wil dit ook gaan doen. Hoe kunnen ze jullie makkelijk bereiken? Heel makkelijk, we hebben een website, daar kan je alles zien, www.creatievevorming.nl. Daar kan je alle cursussen zien en daar kan je ook gelijk inschrijven. Dat is super om te horen. Dan wens ik u in ieder geval nog een fijne dag en een mooie jubileumeditie toe. Dank u vriendelijk. Het was weer een prachtige jubileumeditie van de creatieve vorming in Hulst. Beste kijker, dank u wel dat u heeft gekeken naar een aflevering van ZVL en tot de volgende keer.